Guten Dag, holla. Dit is de spoelsmeester hier. Wil jij het vandaag? So, Frans en Isaac schaffen het op. En Frans is met Liesje bevriend. Een dag, zoals het op middag heten, vraagt Frans den Isaac: Hey, wie zit zo juntje het schijn als lied, duwen en zus? Wie houdt je de lives of one? Wat doe je dat het immer schijn jet? Oh, zegt de Isaac, weet je wat Frans? Du moet nog mal naar huis komen met een bloemenstraat in de hand en die een mumpje op de lippen kussen en zei te haar, ik zie die goed, oder I love you. Dus Frans denkt zo, nou dat is een goede idee, nog naar aan je dacht. Zo, hij verlaat de arbeid een paar minuten tien, helpt hem bloemenstoel aan, koopt zich voor $100 schmakke bloemen, schmakke rozen. En dan fährt er naar huis en denkt zo, hij wordt een beetje überraschen. En in steed bloos neem gaan, wordt hij leven op den deurklingen opdragen. Zo jet in de eerste deur, draagt op den deurklingen op. Dan merkt ze de deur op, ganz verbluft. Je hebt haar schmakke rozen in een hand, kust haar op de lippen. Zegt Liesje, ik zie die goed, I love you. Aber Liesje vangt voet aan te roeren en te hielen, einfach te julen. Oh, zegt Frans, Liesje, wat is toch aardig? Oh, zegt ze, die zal maar zijn wat ik vandaag gehoord heb. Die zal maar hier wat vandaag ik gehoord heb. Ken je weer een busquastrich en luid, de waarschijnlijk is in twee gaan, en ik heb du nog bezopen naar huis. Goedendag, mijn vriend.